Small Shaft. What's good, niggas? What's good, man, niggas? Ja, ik ga jullie vanaf nu gewoon de Small Shaft noemen, want dat is hoe dat mijn army heet. Dat heb ik beslist. Anyways, it's been a long time dat ik eigenlijk nog iets heb gedropt van content op mijn YouTube-kanaal. I've been sleeping on my shit, bro. Like, but I'm back, yo, I'm back. I'm back with some bullshit, snap je? Time is it. Het is nu 6 uur 13, beseffen jullie dat? Ik heb nog niet geslapen, zoals de meeste van jullie wel weten. Ik weet het eigenlijk niet. Maar ik heb een zeer slecht slaapritme. Maar echt al fucking lang. En het is niet alsof ik echt iets heb aan gedaan om te proberen van wow. Nou man, ik heb gewoon echt een shit slaapritme. Dus ik weet nog niet echt wat ik ga doen eigenlijk. Wat dat de bedoeling is. Ik denk gewoon vloggen, I guess. I guess dat ik gewoon ga tonen wat ik in mijn leven doe. En de cool stuff erbij ga zetten. Wat ik tenminste cool vind. Ik weet niet wat jullie... So yeah man, that's basically it. Maar ja, your boy is back zonder... Bijna een snor. Ik wil dat kunnen zien. Guys, humble. Ik ben humbled. Maar er is een snor op komst. Anyways, man, guys. Eerst wat ik ga doen is sowieso ontbijt fixen. Want ik heb momenteel echt wel nood aan een muesli. Die muesli met chocola is echt fucking lekker. Maar echt op een different manier, man. I can't even explain it, man. Like, het is echt gewoon lekker. Dus ja, dan ga ik subiet naar de winkel gaan. Vanaf dat 7 uur is openen hier onze winkels en shit in Nieuw-Gent. En dan ga ik dat gewoon doen, man. I love y'all. Tot subiet. Guys, remember dat ik daarnet zei dat ik naar de winkel zou gaan of zo? Of ik weet niet of ik dat heb gezegd, maar... Mission failed. We'll get him next time. Ik ben eindstand in slaap gevallen. Maar het ziet er wel decent uit buiten. Ik heb een hekel, maar echt een hekel aan de warmte. Ik haat warmte. Echt, bij mij is het winter, herfst, over fucking lente en zomer. Like, that ass. I don't like that shit. Ik haat zomer. Zo zweten, zo benauwd gevoel hebben. Ik vind dat kas. Ik vind dat echt kas. En dat zullen jullie weten dan, man. Maar, zoals ik zei, ik wil nog altijd die muesli. Dus, yeah. Ik ga naar de winkel, I guess. Morgen, ja. Koffie! Zie je, dat is wat hij altijd doet, man. Altijd als de camera op hem zet, hij doet samen. Koffie! Nee, maar even naar de stad gaan, man. Ik heb nog niet. Alsjeblieft, wil je dat de mensen weten dat hij eigenlijk zo schmet zit hier? Nee, lief. Oké, geen probleem. Ik heb nog niet kunnen ontbijten, dus ik ga nu naar de stad en ik ga daar wel ontbijt fixen. Ik heb gekast. Ik moest mes meenemen, man. Ik ging dan brood onderweg maken. Hè. Of hebben ze dat... Besef, ik heb nog altijd geen ontbijt. Ik ben echt aan het twijfelen wat ik ga pakken, want at this point... En in Albert Heijn heb je wel veel keuze en zo, maar... Ik was eigenlijk meer zo aan het kijken richting die muesli. Snap je? Besef, ik heb een paar uren geleden gezegd dat ik muesli ging halen. Ik heb het nog altijd niet gehaald. Eindstand, nu ben ik in de stad en heb ik nog altijd geen muesli eten. Man. Herhaal eens. Ik heb je zin niet echt zo goed gehoord. Man. Ja, ik ben tegen bezig. Zien jullie dat is? Hij is een beetje camera shy en zo. En... Hey man, stad is packed vandaag, man. Er zitten zwaar veel vibes, man. Zullen jullie weten dat? Wacht, heb je al ontbeten? Maar ontbijt, het is fucking 23, man. What the fuck is mij? Die muziek, ja. Maar hij weet nog altijd. Bro, weet je van hoe laat ik al wakker ben? Ik ben 6 uur of zo opgestaan, hè. Maar 23 gaan wij vragen ontbijten. Ik heb ontbeten, ik heb middag gehad, ik heb al avondeten gehad, alles, man. Ik blijf chokken. Nee, maar het is bij mij is de eerste maaltijd van de dag, dat noem ik ontbijt. Nee, gewoon, ik kan te lang slapen, dus ook. Ah, dat is crazy. Nee man, maar hoe kijken jullie daarnaar, man? Bij mij is dat gewoon als ik nog niet heb gegeten en eerste maaltijd van de dag kom binnen, dat is voor mij ontbijt, man. Fuck welk uur dat is, man. Zelfs als ik in de avond opsta, dat is eerst wat ik eet. Dat is wat ik... Fuck je looking at, bro? Korenmacht is echt een vibe, man. Ik zeg jullie, man. Er waren tijden dat ik naar hier kwam, wanneer dat ik zo zeg maar alleen gewoon inspiratie wou opdoen, dan kwam ik hier in de ochtend stappen. En dan deed ik gewoon mijn ding, man. Muziek luisteren en gewoon genieten van de vibe. Want mensen zijn zwaar gehaat, man. Wat is dat met? En Albert Heijn is daar, man. Dus al wat ik weet is, het is tijd om mijn ontbijt te halen, man. Ontbijt, niks zit om 2 uur. Alleen ik kan dat, man. Where you going, bro? Shit. Koffie, Ams. You got a beautiful toes and all that. What the fuck? Pak wat hij moet pakken, man. Blijf me volgen, bitch. En ik fuck die camera shit, man. Ik was aan het kijken wat hij aan het doen was, maar ik moet daar zijn. Bro.
Wat moet ik anders halen? Oh, er is echt een grote kans dat dat gewoon over is. Vandaag, dat ze dan morgen daar gewoon weer zitten. Hè. Waarom willen we dat hier doen? Koop iets anders, man. Waarom denk je dat het zo hard wat wordt hier? Dat is, ja. Je, zie je, koffie is mijn geweten, man. Zonder koffie, sommige dingen, ik haal niet, man. Ik haal echt niet, man. Wat zou ik zonder u zijn, man? Allee, man. Appreciation time. Hey, no cameras, bro. No cameras. YouTube looks shit. Hij maakt van alles statief en zo. Zie neer, hij zaakt. Ja? Ook dubbel 1-0. Dat is 59 cent. Oké, okay, dat is heftig. Wauw, daar dat op is, man. Lang geleden dat ik dat gezien. Zo blukend, zo... Shout out Zeeman. Niggas weten niet over Zeeman. Shabas, bot. Ik ben op de zee, man. Voel me net Zeeman. Waar is mijn hoed? Ben een matroos. Zeeman. Bars. Nee, maar... Tja, wel top. FC staat daar film. Het is anders als op een zin dat komt zoals dat en gezien aan het begin. Want maakt niet uit wat de zee zegt, bro. Ja, dat is. Waar is het, mijn hen, ik weet het laatst. Hey, yo guys, ik had even mijn haar gedaan zoals jullie kunnen zien. Want ik ga gaan basketten met een vriend van mij dat ik onlangs heb leren kennen. Maar hij is echt een goede vriend van mij geworden en dat is Dylan. Die ga je straks zien. Ja man, dus ik neem jullie even mee naar dinges, man. Ik neem jullie eventjes mee naar het pleintje. En dan gaan we even basketten samen. Even. Zoals dat ik dus al heb gezegd, ik kan zelf niet eens meer praten, man. Ik weet niet hoe goed dat het geluid is met deze wind, maar mijn microfoon moet dat normaal kunnen dekken. Anyways, man, ik ben nu aan het pleintje en ik moet wel toegeven, het is leeg. Sterker zelf, Dylan en ik zijn alleen. Jullie gaan zo meteen Dylan leren kennen, maar kijk, hij gaat waarschijnlijk missen, man. Oeh, swish. Oké, okay, ik weet niet of je dat hebt gezien, maar maakt niet uit. Dylan, mag ik u filmen? Oké, kijk, het mag. Dames en heren, de enige echte. Stel jezelf eens eventjes voor. Wat voorstellen? Nee. Wat voorstellen? Maar stel je toch af. Mijn mens wil toch weten wie dat je bent? Ja, ik ben Dylan. Hoe heb ik jullie gezegd? Camera shy. Hij is camera shy, man. Hier, kijk. Eerst de bucket. Film. Ik ben net toegekomen, dus dit is niet fake. Ik ben te goed, man. Oh nee, heb stress. Oh nee, heb stress. Dylan, heb stress. Nee, ik heb... Oh, hij moet zo rare dingen doen en al. Ah, yo. Stress is hier. Dame. Ja, geen idee. Ik moet niet eerst laten doen, snap jij? Zodat ik hem kan laten zien wie dat de real deal is, snap je? Ja. Snap je? Ja, en dat, zo gezegd jij dan, hè? Ja, ik ben de real deal, maar ja. Geen zorgen. Zou je weten? Oh nee, hij airball. Hé, hey, maar. Ja! Maar oké, film me! Ik ga zwaar die airballen, man. Kijk. Allee, doe. Even opbouwen, man. Snap je? En dan? Ik ben te smooth met het, snap je? Hij moet weg. Een layup? Nee. Ik scoort de mensen. Oh nee! Okay, finally! Ah!
Oh shit! Kijk, Dylan gaat hem gewoon dunken voor ons, man. Big boy! Nee, man. Het is weer een dag niet vandaag. Het is weer een dag niet, zeg maar. Dank u. Nu 8 uur 13. Ik heb nog geen idee waar ik ga eten, maar ik denk dat ik naar de pita ga gaan. Ik heb zin in iets lekker vettigs. Ja, maar we zijn hier vandaag dus eigenlijk met de enige echte hoofdpijn, man. Mijn enige echte hoofdpijn, man. Ga je hier mysterieus doen omdat de camera schijnt of niet? Oh nee! Hij krijgt zo error als camera voor je. Dat is toch een beetje difficiel. Ken je niet? Zie je het haar dan? Chileense kap. Chileense kap, tuurlijk man. Tuurlijk. Ja, even lijk man, Chileense kap. Wat waar? Breng ze voort, even een Chileense kapper. Half Chileen, half Turk. Dat is tof. Heb dan trek met. Pak iets anders. Zoals? Wat moet ik pakken? Gewoon of een dik top. Maar ik vind dat niet lekker. Die kaas is te veel. Die kaas is letterlijk te veel, man. Kijk, weet je wat dat ding is? Meestal als ik hier naar Metropool kom, dan eet ik altijd gewoon een Franse hamburger. Maar dat is ook gewoon standaard, maar dat vult ook gewoon. Ik heb nooit echt zo... Snap je? Of frietje. Ik heb ook friet thuis, heb je. Ja, oké, Handro, wat eet hij dan? Ik ga niks eten. kijk, camera shy, man. Alles, man. Ik ga... Ja, nee, man. Ik ga gewoon voor de... Heeft iemand toevallig extra mondmasker bij? Hoeveel heb ik? Kan bestellen. Ja? Oh, wat een toeval. Merci. Dankjewel. Wow, that's crazy. Mo, we love you, man. Gaan we iets shoppen? Hetzelfde halen als de Franse hamburger. We gaan wel zien wat ik erbij ga toevoegen, maar ik denk niet dat het enkel een Franse hamburger zal zijn. Italië? Woe, de Metropool met de blessings. Je zei iemand geleden, ik kan nooit geen vet eten. Meer eten. Jullie klaar is het terug, man. Ik gewoon fruit, man. Ik doe dat, ik heb gisteren dingen. Ik probeer. Knof, water, fruit. Beetje korter, klaar. Moeilijk is het niet. We kunnen zeggen wat jullie willen, maar deze sunset is echt gewoon de vibe, man. Allee, ja, ook al is die weer niet genoeg zon van. Maakt niet uit, man. Dus ik heb gewoon nog gegeten en wat gechilled met Alejandro en Sonner, maar die heb je niet in beeld gezien. En ja, man, ik ga gewoon nu naar huis. En dat is gewoon het einde van deze vlog. En ja, we komen nu op het einde van de vlog. En het was echt een leuke dag. Ik heb echt genoten van vandaag, man. Ik ga zelf niet liegen tegen jullie. Maar ik wil elke vlog afsluiten met gewoon een positive message. Of een leerzame, educatieve message. Niet veel van jullie wisten dat. Misschien nu wel, omdat ik dat onlangs op mijn Instagram had gepost. Ik zat in een relatie van 5 maanden. En ik had gekozen om die relatie niet publiek te zetten. Omdat ik geen zin had om er druk op te zetten. En ik wou ook gewoon eens weten hoe dat is om in een relatie te zijn. Want mijn laatste relatie dateert van 2017 voor deze dat ik nu net heb gehad. En dat waren met veel ups en downs. En je beseft pas op het einde van de relatie wat dat je echt fout hebt gedaan en wat dat er beter kon. En dan leert je ook gewoon appreciëren dat liefde krijgen van die ene persoon echt heel belangrijk is. En ik zeg nu niet dat ik de duivel was in een relatie, in mijn relatie. Maar gewoon, you know. Dus ik wil gewoon zeggen van... ik ga er ook niet te veel gedetailleerd op ingaan. Maar ik wil gewoon zeggen dat... apprecieer liefde krijgen van één persoon. Want als je liefde krijgt van die ene persoon, dan biedt dat letterlijk elke love dat je kunt krijgen van andere chicks die zogezegd willen of zo. Forever, snap je?
Dus ja, dat wil ik gewoon zeggen, man. Apprecieer gewoon liefde krijgen van één persoon. Uw partner, uw vriendin, uw whatever, man. Want die liefde is langdurig en op lange termijn is dat ook gewoon beter dan one night hebben of de fuckboy uithangen of whatever, snap je? Like, guys, ik hou van jullie. Ik hou echt van jullie. En wens me gewoon good luck, want ik zit eigenlijk nog low-key in een bad place omdat ik haar mis en shit. Anyways, man, guys. Like, deel, abonneer. Show me some love. En small shaft, peace out. Until the next time. En ik weet niet waarom dat ik een kabel vast heb. Maar ja, you know the vibes. Ja, maar ik ben ook PlayStation aan het spelen, dus... Anyways, guys, ik hou van jullie. Volg me op Instagram.